Nummer 10, als je er klaar voor bent, je mag binnenkomen zodat we kunnen starten. We zijn een beetje vroeg, maar we moeten echt strak op schema rijden, anders komen we straks in de knoop. En we zijn compleet. De eerste 2 combinaties van de rubriek hengsten en ruinen. Met nummer 9, Wietse HSL, dus afstamming van de hengst Hessel. Wordt voorgesteld door Corina Conradi. Is gefokt door familie Hardeman-Slemmer en is een eigendom van Corina. Met nummer 10, Ime Its. Dit is ook een afstamming van de hengst Hessel. Wordt voorgesteld door Leonie Evink. Is gefokt door de heer Kansbeek en in eigendom van Germ-IJzer Bauma en E. Ravelo. Jullie mogen op de rechterhand gaan stappen. Jullie mogen overgaan in arbeidsdraf. Op de lange zijde MBF overgaan naar stap, daarna weer aandraven. EBE grote volte, EBE grote volte. KXM van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. KXM van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen.
En dan mogen jullie gereed maken voor de linker galop. Overgaan naar arbeidsdraf. En daarna overgaan naar arbeidsstap. En dan mogen jullie in de stap de hals laten strekken. Teugels op maat maken en overgaan naar arbeidsdraf. Bij C een slangenvolte met 3 bogen. Bij C slangenvolte 3 bogen. De lange zijde FBM enkele passen verruimen. FBM enkele passen verruimen. HXF van hand veranderen. HXF van hand veranderen. En dan mogen jullie gereed maken voor een rechter galop. Overgaan naar arbeidsdraf, overgaan naar arbeidsdraf. En overgaan naar arbeidsstap. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van de proef. Jullie mogen de rijbaan verlaten en de volgende 2 combinaties mogen binnenkomen de piste verkennen.
Zojuist is bekend geworden dat nummer 11, Wouter van Schaefer, niet gestart gaat worden in de finale. Daarom het verzoek aan een andere finalist-deelnemer om in de baan met combinatie nummer 12 te gaan starten. Of in ieder geval mee gaat lopen. Deze meneer vindt het toch nog een beetje spannend in zijn eentje. En deze toch ook wel een beetje spannende piste. We gaan even overleggen met een andere combinatie. Of hij of zij even wil meelopen met de proef van nummer 12. Een moment geduld alstublieft. Helaas zal er niemand extra mee in de baan komen haar te ondersteunen tijdens de proef. Maar de jury geeft aan er rekening mee te houden tijdens haar presentatie. Met nummer 12, Watse P in de baan, is een afstamming van Hessel. Wordt voorgesteld door Miranda Venema. Is gefokt door J. Peters en in eigendom van de heer Breimer. Je mag overgaan in arbeidsdraf. De lange zijde MBF overgaan naar stap, daarna weer aandraven. EBE grote volte, EBE grote volte. KXM van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. KXM van hand veranderen en daarbij enkele passen verruimen.
En dan mag je overgaan in de linker galop. Overgaan naar arbeidsdraf, overgaan naar arbeidsdraf. En overgaan naar arbeidsstap. En dan mag je in de stap de hals laten strekken. Teugels op maat maken en overgaan naar arbeidsdraf. Bij C een slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte met 3 bogen. De lange zijde FBM enkele passen verruimen. FBM enkele passen verruimen. HXF van hand veranderen. HXF van hand veranderen. En dan mag je gereed maken voor de rechter galop. Overgaan naar arbeidsdraf. Overgaan naar arbeidsdraf. En daarna overgaan naar arbeidsstap. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van de proef. En deze Amazone heeft denk ik heel goed gedaan. Alleen in de baan. Deze jonge 3-jarige hengst. De volgende 2 combinaties mogen binnenkomen.
Zelfs na die tijd denk ik alleen aan wat ik voel voor jou. Kon ik nog maar bij je zijn. In de baan de volgende 2 combinaties met nummer 13 Isbrand van het Blokland. Een afstamming van de hengst Gerben. Wordt voorgesteld door Gosse Pieter Hellinga. Is gefokt door Kees en Jet de Boer en in eigendom van J.C. van der Ark en P. Wijbenga. Met nummer 14 Wessel van de Palen. Is een afstamming van de hengst Brandus. Wordt voorgesteld door Henny Roffel. Is gefokt door mevrouw P.M. Annema Hoekstra en is in eigendom van S. Minkema en J. Schreuder. Jullie mogen zo dadelijk op de rechterhand gaan stappen. Zelfs na die tijd denk ik alleen aan wat ik voel voor jou. Alles wat ik ooit bezit, dat zou ik laten gaan. Oh, als ik het maar ruilen kon voor jou. Kon ik maar even bij je zijn. Ik moet nog zo We mogen overgaan in de arbeidsdraf. Zelfs na die tijd is dit gevoel niet te verdragen. Kon ik maar even naast je staan. Graag gaan lichtrijden. Ik wil nog zo graag bij je horen. Was je nu maar niet zo ver bij mij vandaan. Dan zou ik kunnen laten zien dat De lange zijde MBF overgaan naar stap, daarna weer aandraven. MBF overgaan naar stap, daarna weer aandraven. wil je zo graag laten zien dat ik nog voel voor jou. BEB grote volte, BEB grote volte. KXM van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. KXM van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. En daarna mogen jullie gereed maken voor de linker galop.
Overgaan naar arbeidsdraf. Overgaan naar arbeidsdraf. En daarna overgaan naar arbeidsstap. En dan mogen jullie in de stap de hals laten strekken. Teugels op maat maken en overgaan naar arbeidsdraf. Bij C een slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte met 3 bogen. Op de lange zijde F, B, M, enkele passen verruimen. F, B, M, enkele passen verruimen. HXF van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. HXF van hand veranderen, enkele passen verruimen. En dan mogen we weer gereed maken voor de rechter galop. Overgaan naar arbeidsdraf, overgaan naar arbeidsdraf. En daarna overgaan naar arbeidsstap. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van de proef. We mogen de volgende 2 combinaties binnenkomen. En dat zijn ook tevens de laatste 2 combinaties van de rubriek Henkse Ruinen.
De volgende 2 combinaties zijn in de baan met nummer 15 William van Steendans. Dat is een afstamming van de hengst Schalke. Wordt voorgesteld door Melanie Welles. Is gefokt door René Meijer en in eigendom van familie Sipma. Deze hengst zien we vanmiddag ook weer terug tijdens de derde bezichtiging. En met nummer 16 Ide van de Noesterhoeve. Dat is een afstamming van de hengst Hessel. Wordt voorgesteld door Nadia den Hollander. En is gefokt en in eigendom van familie Pieter Okkema. Jullie mogen op de rechterhand gaan stappen. Nadat de laatste 2 combinaties beoordeeld zijn, zullen we uit de baan gaan, wordt de piste opgeruimd en zal er een tuigrubriek gaan plaatsvinden. Uiteraard maken we dan ook bekend welke 3 hengsten terug mogen komen voor de prijsuitreiking. En rond de klok van 11 uur, 11:10, beginnen we met de prijsuitreiking van de top 3 bij de rubriek Merries. En aansluitend de prijsuitreiking van de rubriek Hengsten en Ruinen. Jullie mogen overgaan in arbeidsdraf. Op de lange zijde MBF overgaan naar stap, daarna weer aandraven. MBF overgaan naar stap, daarna weer aandraven. EBE, grote volte. EBE, grote volte. KXM van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. KXM van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. En dan mogen jullie gereed maken voor de linker galop. You and I will bend
Nummer 15, je mag overgaan naar arbeidsdraf. Overgaan naar arbeidsdraf en daarna overgaan naar arbeidsstap. En in de stap de hals laten strekken. Teugels op maat maken en overgaan naar arbeidsdraf. Bij C een slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte met 3 bogen. Op de lange zijde FBM enkele passen verruimen. FBM enkele passen verruimen. En bij HXF van hand veranderen. HXF van hand veranderen. En dan mogen jullie gereed maken voor de rechter galop. Overgaan naar arbeidsdraf. En overgaan naar arbeidsstap. De jury heeft ze gezien. Jullie mogen de rijbaan verlaten. En dan zullen we zo dadelijk bekendmaken welke 3 hengsten ruinen terug mogen komen voor de prijsuitreiking. De baan wordt nu eerst opgeruimd. Dan gaan we genieten van een tuigrubriek. En na de tuigrubriek komen de top 3 van beide rubrieken weer terug in de baan voor de prijsuitreiking. Tal van de clinics vandaag op de tweede dag van de hengstenkeuring van het KFPS. Om 11 uur weer nieuwe clinics in zaal New York 1 in het hotel. Zal aan het woord komen osteopaat Jeroen Dunk. Hij heeft het over de biomechanica van het paard en de invloed
van de ademhaling. In zaal 2 begint om 11 uur een uiteenzetting van Dr. Anders van Waard van de paardenpraktijk De Drie Hoeves. Het gaat over de röntgenologie bij paarden, het nut en de beperkingen. In zaal 3 New York zal Rien van der Staft in het Engels een clinic verzorgen van basis tot Grand Prix. En om 11 uur in het Stroodorp komt Mechtelt Jonker aan het woord van Horsescan. Dus allerlei interessante clinics op diverse plaatsen hier op de tweede dag van de KNVS Hengstenkeuring. Straks weer wisseling van de wacht om 11 uur.